Goedemorgen allemaal, welkom weer bij een nieuwe livestream van Olmia Robotics. Vandaag gaan we dieper in op het stukje assemblage. Zoals gewoonlijk hebben we weer een aantal live applicaties voor jullie die jullie kunnen volgen. En daarna hebben we nog een aantal case studies van klanten van ons en van onze partners. Mocht je vragen hebben tijdens deze livestream, stel ze gerust. We hebben de chat openstaan, stel ze in de chat en dan worden ze vanzelf aan mij gepresenteerd. Dan gaan we als eerst naar ons eerste applicatie van vandaag. Daar zien wij een UR3 staan in combinatie met een zelfontwikkelde grijper voor de O-ringen. Deze zal een O-ring pakken en zal die om een product heen plaatsen. We gaan één type product langs. We hebben eigenlijk een treintje gemaakt voor een product dat wij zelf hier fabriceren. Daar maken wij één groot product van. En daar gaan we jullie door meenemen door alle stappen die we daarin doen. Ik zal hem even aanzetten. Dus de grijper die gaat de O-ring ophalen, pakt de O-ring, gaat naar het product toe en plaatst deze om het product heen. Dit is een collaboratieve handeling zoals je ziet. Ik doe met de hand, leg een product voor hem klaar. De robot haalt een O-ring op en plaatst deze vervolgens om het product heen. Zoals je ziet gaat het er vooral om dat het product op de juiste plek ligt, wat ik nu niet heb gedaan. Even kijken. De robot gaat weer terug naar zijn positie om een O-ring op te halen. We leggen weer een product voor hem klaar. In het malletje. Hij had een O-ring erop. Plaats deze eromheen. En zo loopt de applicatie eigenlijk door. En heb je dus een constante flow in combinatie met jouw robot. Zo kun je dus heel eenvoudig O-ringen aanbrengen op een product. Nu hebben we grotere O-ringen, die ook met kleinere O-ringen net wat nodig is voor jouw product. Dan lopen we door naar onze volgende applicatie. Hierbij hebben we de Meer staan. Op dit moment staat hij te wachten. Wat de Meer kan doen is namelijk, hij kan vanuit het magazijn naar verschillende assemblagestations rijden. Om zo jouw assemblagestation te voorzien van de producten die daar benodigd zijn. Hier zien we een Meer 200 met daarop een HCR5. Dit kan met de kobold worden gedaan, maar dit kan ook met verschillende soorten andere kobolds gedaan. Of een stellingkast bovenop de Meer. Wat een leuk idee is, wat een leuke nieuwe ontwikkeling is, is de Meer 250. De Meer 250 is namelijk iets kleiner, iets robuuster dan dit model. En die kan dus door nauwere gangen heen. En daarnaast is het mogelijk dat naast het ophalen en brengen van karren op specifieke locaties, kan de Meer 250 ook losse karren op lossere locaties vaststaan die niet voorgedefinieerd zijn. Dus dit geeft weer extra mogelijkheden om zo eenvoudig je karren te verplaatsen naar verschillende posities. Dan gaan we door naar de rest van het treintje. Hier komen we als eerst bij onze zuurkast uit. Bij deze kast hebben we eerst waar met de hand een locatie waar wordt geprimerd. Daarin worden de strips, de strepen die worden gedaan, die worden hier geprimerd en klaargemaakt om zo door de rest van het proces heen te lopen. Dit gebeurt dus met de hand. En vervolgens komen we uit bij het gedeelte dat met de robots wordt gedaan. Hier zie je een XYZ-robot waar kit wordt aangebracht door de robot. Dit gebeurt nu met een XYZ-tafel, maar uiteraard hebben we daar ook mogelijkheden voor met de kobold. Dit is ook iets wat de klant uiteindelijk wil gaan doen om dit te realiseren. En dat ontwikkelen we op die manier door. Vervolgens komen we bij het schroeven met de kobold. En hier hebben we eigenlijk, ja, dat is een leuk verhaal, dat is ons eerste applicatie geweest waar wij zelf als Olmia mee zijn begonnen en gestart. We hebben hiervoor, we zijn begonnen als
Oranje Olmia. En vanuit daar zijn wij bezig gegaan met automatisering. En zijn we daar met een cobot begonnen. En dat was deze cobot. En daar zijn we met het schroeven mee bezig gegaan. En zo zijn wij als Olmia Robotics verder gaan ontwikkelen met applicaties. Hier hebben we een startknop zitten. Die duwen we in. En vanuit daar gaat de robot, haalt een schroefje op vanuit de schroefpresentator. Een UR3 in dit geval met een kolverschroefunitje. Hij haalt één voor één een schroefje op, brengt die naar het product toe en schroeft deze vast. Op het moment dat je dit doet, gaat hij dus telkens heel netjes elke keer naar een schroef. En dit kan op deze manier dat hij een schroef ophaalt. We kunnen ook zorgen dat er een schroef wordt langs de kop van de robot gevoerd om op die manier de schroef aan te voeren. Dus er zijn verschillende mogelijkheden om jouw schroeven op te halen en te presenteren voor de robot. We hebben hier drie malletjes liggen, dus hij doet hier in deze serie doet hij weer drie stappen. Hij vult drie producten. Na die drie producten komt er weer een operator bij en die wisselt de producten om. En op die manier kan je dan zorgen dat daar weer een collaboratieve samenwerking is tussen mens en robot in dat geheel. Achterin is een machientje te zien dat regelt eigenlijk alle instellingen voor jouw schroefunit. Dus daarin geven we aan hoeveel kracht eruit geoefend wordt, hoeveel torsie er nodig is om te controleren of het juist is dat de robot schroeft en of er ook met de juiste kracht wordt geschroefd om daar de kwaliteit van te kunnen borgen en zeker te weten dat dus de applicatie ook met de juiste kracht de schroeven in zijn geheel in het product brengt. Ik kan ondertussen een product eruit halen. Zoals je ziet, zie je hier dus een aantal schroeven nu in het product zitten. Het zijn een zestal schroeven die erin zitten. En hij heeft deze heel mooi strak in het geheel in zijn malletje zitten. Zijn er inmiddels al vragen binnengekomen met betrekking tot één van de applicaties die we in de tussentijd hebben gezien? Stel je vragen gerust via de chat. Krijg je die niet op dit moment bedacht, maar heb je toch interesse in meer? Je kan ook altijd mailen naar onze info@olmiarobotics.nl. Dus stel ze gerust. Nou ja, het schroeven is nu bijna klaar van de eerste drie. Wat we na het schroeven eigenlijk doen, hebben we een kwaliteitscontrole van de verschillende aspecten. We gaan er zo meteen even eentje behandelen. En in dat aspect hier behandelen we een O-ring die zijn geplaatst. Het zijn de kleine O-ringen in het product die er worden geplaatst, hele kleintjes. Op het beeldscherm is nu te zien dat er telkens een groen rondje aankomt, omdat de O-ringen worden geplaatst, dat de kwaliteit dus klopt, dat de O-ringen goed zijn geplaatst. Ondertussen ga ik nu een O-ring weghalen en vanuit die manier kunnen we zien op het beeldscherm dat de O-ring zometeen weg is. En je ziet het, je krijgt een rode markering. Dit is een kwaliteitscontrole. Hier gebruiken we nu de HCR3 in combinatie met een SICK PIM60 camera. Met de camera kunnen we ook allerlei andere aspecten controleren. Nu checken we dus of het aanwezigheid van een O-ring er is. Maar we kunnen ook controleren of dat er beschadigingen op het geheel zitten. Of dat de schroeven allemaal aanwezig zijn. En of er voor de rest eigenlijk niks ontbreekt. Dus je kan heel veel door een camerasysteem eraan toe te voegen. En te controleren wat de kwaliteit eigenlijk doet. En wat kwaliteit jouw producten hebben. Dus dit zijn weer een aantal kwaliteitsaspecten die we daarin mee kunnen nemen. En op die manier netjes kunnen controleren of dat jouw product ook gereed is. Nu gebruiken we een 2D-camera. Dit zou ook eventueel met een metertje kunnen zijn of op krachtmetingen om te zien of jouw producten de juiste hardheid hebben. Dan hebben we eigenlijk alle live demonstraties gehad. En dan kunnen we nu gaan switchen naar onze case studies en onze presentaties van onze partners in dat opzicht. Dus ik neem jullie graag mee om daar naar eens te gaan kijken met jullie. Nou, als eerst zullen we zien dat we een presentatie hebben van de Dozam met een schroefunit daarbij. Deze is door onze partner Dormac gepresenteerd. Dus hier hebben we een mooie applicatie. Hierin zien we een motorblok waarin verschillende schroefjes eigenlijk worden aangebracht met een Dozam M1013. En hierin zie je dus ook weer de schroef wordt één voor één opgehaald. Wordt naar het gat toegebracht en de Dozam is hier eigenlijk uniek in omdat hij force torque sensoren heeft in alle assen, in alle zes zijn assen.
Daardoor kan er nauwkeurige kracht worden uitgeoefend om dit goed te voltooien. Dan gaan we door naar ons volgende filmpje. En ons volgende filmpje dat is bij onze klant Parker. Die hebben eigenlijk verschillende assemblagestations staan. Rechtsbovenin zien we een filmpje met de UR3. En de UR3 die zorgt ervoor, die pakt kleine kogeltjes. Die zet ze in het blokje en die duwt ze daardoor ook aan. Hierbij maken we gebruik van een onrobot RG2 gripper. En die loopt eigenlijk zo het hele systeem door. De RG2 die is gemonteerd op een quick changer van onrobot. En zo maken we daar een hele applicatie gereed. Links onderin zien we het filmpje waarbij ze met een UR3 gebruik maken om een... rechts zijn allerlei kokers eigenlijk gemaakt, waarin één voor één een product wordt gepakt uit het systeem. En daarin maken ze met een robotiek gripper eigenlijk een heel treintje gereed. Dan gaan we door naar ons volgende filmpje. En het filmpje daar is van onze klant NTZ. Die hebben eigenlijk een volledige lijn staan draaien, waarin zij de assemblage doen van filters voor in de automotive industrie. En zoals je ziet werken hier 5 kobolds samen die een geheel treintje doorlopen. De ene brengt kleine kogeltjes aan, de ander zet een framepje klaar in een malletje. De ander pakt hem uit het malletje, legt hem klaar in de lasmachine en zo gaan we door om daar een geheel filter van te maken. Dan komen we bij Ito Daalderop. Ito Daalderop is een van onze eerste klanten hier bij ons om de hoek. Hier zien we een lijmoplossing, dus dit is ter vervanging van de XYZ-tafel die we eerder hebben gezien. Dus hier wordt heel rustig kit aangebracht, gaan ze alles met de hand langs. Dit kostte met de hand zeer veel tijd en nu is de kwaliteit een stuk beter en strakker. Wat bij Daalderop ook staat is een van onze palletizers om dat in een warmtewisselaar vervolgens weer in te pakken. En zo gaan we dat hele systeem eigenlijk door om daar één geheel van te maken en dus meerdere kobolds in te zetten. Nou, en dan hebben we hier ons rondje. En is hier het rondje voltooid. Dus we hebben een aantal live applicaties gezien van onze assemblage. We hebben een aantal case studies gezien van daadwerkelijke applicaties die we dus voor klanten hebben gerealiseerd. Ik heb toch nog de vraag, zijn er nog vragen binnengekomen op het moment met betrekking tot de applicaties? Zo niet, wil ik jullie vragen, mochten er vragen zijn of heb je interesse om een keer iemand van ons langs te hebben om mee te kijken wat voor mogelijkheden er zijn op het gebied van assemblage voor jullie. Laat mij dat uiteraard weten. Stuur een mailtje naar info@olmiarobotics.nl. Dan kunnen we altijd bij jullie meekomen kijken, meekomen denken naar de mogelijkheden die wellicht voor jullie mogelijk zijn met de kobolds. En ik wil toch nog een keer met jullie meegaan naar de O-ringgrijper, omdat dat toch iets is wat de meeste mensen niet verwachten wat met een kobold kan, omdat het toch altijd iets heel flexibels is. Dus we hebben hier weer een product. Het wordt klaargelegd. Hij haalt de O-ring op. Gaat naar het product toe. Brengt hem aan. En we hebben weer een O-ring strak over het product doen. Ik zal nog 1 of 2 productjes pakken. Dus de operator plaatst het product. De robot haalt een O-ring op. Plaatst deze. En zo kan de operator iets anders doen, terwijl de robot dus eigenlijk zijn product, de O-ringen, aanbrengt. Waardoor je naast je tijdswinst ook veel sneller kan produceren. En wanneer er een buffertje aangelegd wordt, dus ook doorgeproduceerd kan worden door het aanbrengen van O-ringen. Ik wil jullie hartelijk danken voor het meekijken. Ik nodig jullie graag uit om onze volgende sessie ook weer bij te wonen. Zijn er vragen? Wil je iets meer? Stuur een mailtje naar info@olmiarobotics.nl. En dan nodig ik jullie graag uit om over 2 weken weer naar de livestream mee te kijken.
Hartelijk dank.